Israël nieuws via WhatsApp. Meld je nu aan via cvi.nl/WhatsApp. I'd like to thank you all for inviting me here today. Ik dank u allemaal dat ik hier uitgenodigd ben vandaag. It's a great pleasure to be here. Het is een groot genoegen om hier te zijn. I've been a nurse for 24 years. Ik ben nu al 24 jaar verpleegkundige. And I'm the head nurse of Aleh in Jerusalem today. Ik ben de hoofdverpleegkundige in Aleh in Jeruzalem. I'd like to share my story with you. Ik wil graag eerst mijn verhaal aan u vertellen. Of how I ended up in Aleh. Hoe ik uiteindelijk in Aleh terechtgekomen ben. And why I stayed there. En waarom ik daar gebleven ben ook. I was in between jobs. Ik zat tussen verschillende jobs in. Following nursing my mum during a terminal illness. Ik heb dus mijn moeder verzorgd die aan een ernstige ziekte leed. And I was taking some time to recoup. Het kostte wat tijd om te herstellen, veel tijd om te herstellen. When I got a phone call from a colleague to say there was a job opening. Toen kwam er een telefoontje van een collega die zei dat er een baan open stond. She told me it was in Aleh. En ze vertelde mij dat het in Aleh was. And I had never heard of Aleh. Ik had nooit van Aleh gehoord tot op dat moment. So she told me it was a home for physically and mentally handicapped children. Ze vertelde mij dat het een huis was voor fysieke en verstandelijk gehandicapte kinderen. Anyone who knows me knows that I'm no Mary Poppins. Iedereen die mij kent weet dat ik geen Mary Poppins ben, dus niet zo heel met kinderen. And children are not really my thing. Kinderen zijn niet echt mijn ding. And handicapped children, there was no way I was going to work in Aleh. En met gehandicapte kinderen werken, dat zat er helemaal niet in bij mij. But God works in mysterious ways. Maar God werkt op een wonderlijke wijze. And I got a phone call a week later from the director of Aleh. Een week later kreeg ik een telefoontje van de directeur van Aleh. Who said she'd heard of me and she knows I don't work with children, but would I please come in for an interview? En zij vroeg dus of ik wilde komen voor een gesprek. So at my husband's urging. En mijn man drong erop aan dat ik het zou doen. He didn't want me in the house anymore. Hij wilde mij niet meer thuis hebben. Had enough. He said, go for the interview. How can it hurt? Ga in elk geval voor het gesprek, zei hij. Dat zal je geen pijn doen. So I went. Ik ging dus. And I remember sitting in the office and saying to the director, I'll give it a week. I'll give it a week. After a week, there's no way I'm going to stay here, but I'll give it a week. Ik herinner me dat ik dus in het kantoor zat en tegen degene zei die het gesprek voerde, ik zal het een week proberen. But that week turned into a month. Maar die week werd een maand. And into a year. Een jaar. And I've been there for 15 years. En ik ben er nu 15 jaar. And I'll tell you why. En ik zal u ook zeggen waarom. Aleh is a very, very, very special place. Aleh is een heel bijzondere plaats. There's a vibe, there's love, there's acceptance. Het is levendig, er is liefde. There's a feeling of giving, of wanting to give. Er is een gevoel van liefde willen geven. And whatever we give, we get back tenfold. En als we geven, dan krijgen we tienvoudig terug. I think for you to understand the dilemmas that we have and the way we work. De dilemma's die we hebben in de manier waarop we werken, moet u begrijpen. I think we need to show you our children, and through our children, you'll understand where we come from. En om dat te begrijpen, laat ik u de kinderen zien die wij hebben, en dan begrijpt u wat de problemen zijn. So I'd like to start with Ran. Ik wil graag met Ran beginnen. He's a sweetie, Ran. Hij is een lief jongetje. Ran was born prematurely at 26 weeks. Hij werd vroegtijdig geboren op prematuur geboren op 26 weken. And because of that, he didn't get enough oxygen to the brain. En hij kreeg dus niet voldoende zuurstof in de hersens. So he was severely and physically and mentally impaired. Hij was dus behoorlijk geestelijk, verstandelijk en lichamelijk achter. Ran needs help in all active daily life care. Hij heeft hulp nodig bij elke dagelijkse bezigheid. He sits in a wheelchair. Hij zit in een rolstoel.
He can't eat by himself. Hij He kan niet can't talk. Hij kan niet eten zelf, hij kan niet praten. And he needs help with everything. En met alles heeft hij hulp nodig. Can he hear? Can he hear, is the question. We think he can hear. We denken dat hij kan We horen. think he can hear. We also know that when he's happy, he smiles. En we merken dus ook, als hij blij is, dan lacht hij. And when he's unhappy, he cries. En als hij niet blij is, dan huilt hij. His parents had a very, very difficult time. Zijn ouders hadden het ongelooflijk moeilijk. They never expected to have a child like that. Ze hadden nooit verwacht dat ze zo'n kind zouden krijgen. So they abandoned him at birth. They abandoned him. Ze hebben hem dus achtergelaten. Which meant the government had to appoint a legal guardian for him. Dus de ouders hebben hem in de steek gelaten en de regering moest een hoe noem je dat, een voogd voor hem aanwijzen. You need to remember that for later on when I talk about the medical issues that we had. U moet dat onthouden voor straks als ik het heb over de medische zaken. RAN represents 70% of our children Deze RAN vertegenwoordigt 70% van onze kinderen. who suffer from cerebral palsy because they didn't get enough oxygen to the brain. Dat heb ik op een lijstje staan. Hij lijdt aan hersenverlamming. He's doing a good job. Some due to prematurity, like RAN. Sommigen ten gevolge van premature geboorte, zoals RAN. And today, medical science, the doctors will resuscitate from 23 weeks of pregnancy. Vandaag zullen de artsen reanimeren vanaf 23 weken zwangerschap. We know that the earlier a child is born, the more chances they have of becoming severely and mentally impaired. Hoewel eerder de kinderen geboren worden, we weten dat ze dus veel meer kans hebben op handicaps, mentale en lichamelijke handicaps. Other causes of CP are not just prematurity. Andere oorzaken van die hersenverlamming, niet alleen maar premature geboorte. But children who have been born on time and something happened at the birth. Kinderen die op tijd geboren zijn, maar iets gebeurde tijdens de geboorte. Sometimes the cord was caught around the neck and the baby was strangled. Soms was de navelstreng om de nek gebonden. I'll translate. Sometimes the placenta has come out before the baby. Soms kwam de placenta eruit voor de baby. And so there was no oxygen to the brain. En er kwam er dus geen zuurstof bij de hersens. And sometimes the womb has ruptured and so the baby has been swimming inside the cavity of the mother. En soms werd de baarmoeder gescheurd, ja, en werd de baby in elkaar gedrongen eigenlijk. All these children, all the children with cerebral palsy, can live a normal lifespan. Al deze kinderen die dus aan hersenverlamming lijden, kunnen, als het erop aankomt, een normaal leven leiden. As long as they're given the care and attention that they deserve. Zolang als ze de verzorging krijgen die ze verdienen. I'd like to introduce you to our second child. Ik wil je Oops, nu what ons did I tweede just do? kind laten zien. I did something. You did something. I pressed Hij is uit, something. Pim. Of Flip bedoel ik. Sorry. Okay. There we go. Sorry. Back again. There's our second child. Simon. Right. Our second child is Shimon. Tweede kind is Simon. He's got a lovely smile. Hij lacht, heel mooi. Shimon, when he was born, looked perfectly healthy. Toen hij geboren werd, zag hij er prima gezond uit. But after about 6 months, his parents realized there was something not right. Maar na 6 maanden realiseerden de ouders zich dat er iets niet in orde was met hem. He wasn't doing what he had done. He was deteriorating. He wasn't developing properly. Hij deed niet wat er op die tijd verwacht werd. Hij werd minder. Hij ging achteruit. So they started doing some tests. Dus ze zijn toen met bepaalde testen begonnen. But during the time they were doing the test, his mother became pregnant again and had another child. Gedurende die testen, die onderzoeken, werd zijn moeder opnieuw zwanger. And when they got the diagnosis for Shimon, they diagnosed him with Canavan syndrome. En toen ze dus de diagnose stelden, was dat het Canavan-syndroom. Shall I read this? Canavan syndrome. It's a genetic degenerative disease. Ik heb hier een prachtige omschrijving van de ziekte van Canavan. Is een recessief overerfbare aandoening
waarbij de witte stof van de hersenen wordt afgebroken, wat kort gezegd een algehele achteruitgang in ontwikkeling en lichaamsfuncties tot gevolg heeft. Said more than I did. Het is een ernstige aandoening waarbij de levensverwachting sterk verkort is. They also got the diagnosis for his little sister. En diezelfde diagnose werd dus voor zijn kleine zusje gesteld. They didn't know that they carried the gene, and it needs 2 parents to be carriers for the children to be sick. Om die ziekte te hebben moeten dus allebei de ouders het gen dragen dat die ziekte veroorzaakt. En dat was dus bij hen het geval. Nowadays, there is genetic testing in Israel. Er is nu ook sprake van genetisch onderzoek in Israël. So you can do IVF and PGD, which is in vitro fertilization and pregestational diagnosis. Je kunt dus IVF doen en een diagnose voor de geboorte. And it's allowed by Jewish law. Dat wordt door de Joodse wet toegestaan. They didn't know they had the gene, and these 2 children were severely impaired. En deze 2 kinderen waren dus in ernstige mate leden ze eraan. 15% of our children suffer from genetic diseases, different ones. 15% van onze kinderen lijden aan genetische ziekten, genetische afwijken. And the difference between this group and the children with cerebral palsy is that they have a prognosis. They won't live the same lifespan that the children with cerebral palsy will live. De kinderen die dus hieraan lijden hebben een andere prognose dan de kinderen die aan hersenverlamming lijden, de eerste groep. Ze hebben dus een kortere levensverwachting. Most of these children will eventually die of respiratory failure, hard to breathe. De meeste van deze kinderen zullen sterven van hartproblemen, beademingsproblemen. Also important for you to remember later on when we speak about the medical dilemmas. Daar hebben we het ook nog over straks als het over de medische dilemma's gaat. This is Tuvia. Dit is Tuvia. Tuvia is probably the most difficult children. He portrays the most difficult children for me to deal with. Very, very difficult. Hij hoort bij de kinderen die het moeilijkste voor mij zijn te behandelen. Het moeilijkst. Tuvia was born a perfectly healthy child. Hij werd als een perfect gezond kind geboren. He was a firstborn to his family. Hij was de oudste in zijn gezin. And anyone who's had their first child knows how difficult it is to have the first child and you need some time for yourself. En iedereen die weet van de geboorte van het eerste kind, je hebt tijd nodig voor jezelf. So when he was 8 months old, they left him with the grandparents for the evening because they wanted to go out for the evening. Toen hij 8 maanden oud was, toen hebben ze hem bij de grootouders gebracht omdat de ouders graag een avondje uit wilden. The grandfather's a doctor. En de opa van het jongetje is een dokter. The grandparents played with him, they had fun. De grootouders speelden met hem, ze hadden een leuke tijd. And he fell asleep. En hij viel in slaap. And so they put him down and they covered him with a coat of an adult. En ze hebben hem dus op de bank of zo gelegd en ze hebben hem bedekt met een jas van een volwassene. Now, I don't think there's a single person here who's never covered their child with the coat of an adult. We've all done it. Ik denk dat we dat allemaal wel eens gedaan hebben, een kind met een jas bedekken. And we've never thought twice about it. En we hebben er nooit 2 keer over nagedacht. But when the grandfather went back to check on him half an hour later, Maar toen opa kwam kijken, een half uur later, he found him caught in the sleeve of the coat. Toen vond hij hem dus gevangen als het ware in de mouw van de jas. And he was strangled. En hij werd dus gewurgd, in feite. The grandfather was a doctor and he started CPR. Opa is een dokter en die begon dus met CPR. But CPR, resuscitation. Ja, reanimatie denk ik, ja. He managed to bring back a pulse. He managed to bring back breathing. Hij slaagde erin om de polsslag weer terug te krijgen en weer aan het ademen te krijgen. But Tuvia was starved of oxygen to the brain for too long. Maar hij had dus te lang aan zuurstofgebrek in de hersens geleden. It takes 4 minutes of no oxygen to the brain to be severely impaired. Er zijn maar 4 minuten nodig om ernstige hersenschade op te lopen. So Tuvia is severely mentally and physically impaired. Die is heel ernstig, verstandelijk en fysiek, lichamelijk gehandicapt. I don't think anyone can imagine the feeling of the parents and of the grandparents and of the guilt. Ik denk dat je je niet kunt indenken de gevoelens van de ouders en ook van de grootouders toen dat gebeurd was. So I have to just say something.
In Aleh, we don't just deal with the children. We deal with the parents and the grandparents and the siblings as well. In Aleh houden we ons niet alleen maar bezig met de kinderen, maar we houden ons ook bezig met de ouders en met de grootouders, met de omgeving van het kind. Our social worker does an amazing job. Onze maatschappelijke werker doet een geweldige werk. And she does groups of mothers and fathers. Met groepen van moeders en vaders. And grandparents and siblings. En grootouders en buren en zo. Just to bring people together, to get out the guilt. Sorry, broertjes en zusjes. Om mensen bij elkaar te brengen. I have to say that with Tuvia, she did an amazing job, and I'll explain to you later what she did with his bar mitzvah, which was unbelievable. Ze hebben met hem ook iets geweldigs gedaan. Ik kom er later op terug wat zijn bar mitzvah betreft. It doesn't matter why our children are with us. It doesn't matter if they have cerebral palsy or genetic syndromes or due to some accident they're with us. Het doet er niet toe waar onze kinderen aan lijden, of het hersenverlamming is, of iets anders waar ze aan lijden. It doesn't matter if they are Jewish. Het maakt niet uit of ze Joods if they are zijn, religious or secular. Of ze religieus zijn of seculier. If they are Arabs. Of het Arabieren zijn. Christian or Muslim. Christen, moslim. If they are Druze. Druzen. It doesn't matter. Dat maakt niet uit. Every one of our children gets the same care and attention that they deserve for as long as they are with us. Ieder kind krijgt dezelfde zorg die het verdient zolang ze bij ons is. We work in a multidisciplinary team. We werken dus met een multidisciplinair team. So we have doctors and nurses. Dokters, verpleegkundigen. Social workers. Maatschappelijke werkers. Physiotherapists. Fysiotherapeuten. Occupational therapists. Bezigheidstherapeuten. Speech therapists. Spreektherapeuten. Special ed teachers. Gespecialiseerde onderwijzers, leraars. Caregivers who are unbelievable and do the hardest of the work. Mensen die ongelooflijke zorg geven en hard werk, moeilijk werk doen. And everyone works together. We werken allemaal samen. To give these children the quality of life that they deserve. Om deze kinderen de kwaliteit van leven te geven die ze verdienen. Not only do we have children who come from different backgrounds, but all our workers are from different backgrounds. We hebben niet alleen kinderen die uit verschillende achtergronden komen, maar al onze medewerkers komen uit verschillende achtergronden. I always say that Aleh is like a microcosmos of Israel. Ik zou zeggen dat Aleh een soort van microcosmos van heel Israël is. We have Jewish workers, Arab workers, religious workers, secular workers, it doesn't matter. We hebben Joodse medewerkers, religieuze medewerkers, niet-religieuze medewerkers, Arabische medewerkers. Everyone works together. We werken allemaal samen. And it doesn't matter what's going on in the outside world. En het doet er niet toe wat er in de buitenwereld allemaal aan de hand is. The outside world stays outside. De buitenwereld blijft buiten. The inside world is to give care to our children. En de binnenwereld is zorg te geven aan onze kinderen. Aleh has 4 centers. Aleh heeft 4 centra. Bnei Brak. In Bnei Brak. Jerusalem. The Negev. In de Negev. And Gedera. En Gedera. We have over 700 residents. We hebben 700 bewoners. Meer dan 700 bewoners. Over 1,000 workers. Meer dan 1000 medewerkers. And even, I think, over 1,000 volunteers who are amazing. En ook nog 1000 vrijwilligers ongeveer die geweldig werk doen. We love our volunteers. I'd like to show you a short movie, just to accentuate and show you exactly how we work. It's 5 minutes, and then I'll tell you what our goals and our aims are. De film laten zien van de manier waarop we werken, 5 minuten ongeveer. You okay? Want a drink of water? Yeah, take a drink of water. It's fine, you can have it.
This was the Jerusalem Marathon that some of our children ran parts of with their apparatus. These are our children. Dat zijn onze kinderen. And now we have to ask ourselves, Nu moeten we onszelf de vraag stellen. why do we do what we do? Waarom doen we wat we doen? What is our aim? Wat is ons doel? And how do we do it? En hoe doen we dat? So the first aim that we have, our goal, is quality of life. Ons eerste doel is kwaliteit van leven. And it sounds such a simple term. En dat is zo'n eenvoudige, zo'n simpele But it's not. woord eigenlijk, maar het is niet. It's not. We'll get into it. We gaan het er nog over hebben. We want to protect our children's rights. We willen ook graag de rechten van onze kinderen beschermen. And that also sounds such a simple thing to do. En dat klinkt ook zo eenvoudig. But it's not. Maar het is niet. And we do this in a Jewish democratic state with our own Jewish medical ethics. En we doen dat in een Joodse democratische staat met onze eigen Joodse medische ethiek. So I'm going to throw out the question. Please answer me back. Als u vraag hebt, of ik wil u vraag stellen, antwoord alsjeblieft. How would any of you, one of you, define quality of life? Hoe zou u kwaliteit van leven definiëren? Wie wil op deze uitdaging ingaan? At least one smile a day. Okay, great. Tenminste 1 glimlach per dag.
Anyone? What's quality of life? Genoeg medische zorg. Not just for these children, in general. In general. Quality of life, medical care, one smile a day. That you're accepted. Ja, je kind accepteren. Freedom. Vrijheid. Freedom to do what you want, how you want. Vrijheid om te doen wat je wilt en hoe je het wilt. In English? Work at improvement. Okay. Everything you say is correct. Alles wat jullie zeggen is correct. Whatever you say is correct. Because quality of life is really a very, very difficult term to define. De kwaliteit van leven is eigenlijk, als het op aankomt, een hele moeilijke term om precies te definiëren. It's a relative term. Het is een relatief begrip. And it means something different in different cultures. En het begrip betekent iets verschillends in verschillende culturen. In different societies. Verschillende maatschappijen. And to each other. En voor iedereen persoonlijk. So the Spartans, if you weren't a soldier, would throw you over the cliff because you weren't worth anything to their society. The Spartans. De Spartanen die gooiden soldaten makkelijk over de klif naar beneden, de rots naar beneden, omdat dat bij hun cultuur hoorde. The Eskimos used to leave their elders sitting on a rock at the end of their life because they decided their life was no longer worth living. De Eskimo's lieten hun ouders ergens op een rots achter, want hun leven had geen betekenis meer eigenlijk. So it's defined by society, it's defined by culture. Dus dat wordt gedefinieerd door de maatschappij, door de cultuur. What about me and you? En wat u en mij betreft? Quality of life for my husband will be to go out on his bike every day De kwaliteit van leven exercise. van mijn man is elke dag op zijn fiets erop uitgaan en flink oefenen. For me that would be a nightmare. Voor mij is dat een nachtmerrie. Me, give me a book, give me an hour of peace and quiet, I'm happy. Geef mij een boek en een rustig uur en ik ben tevreden. So, how do we define it? Dus hoe definiëren we het? And then we have to ask, who defines it? En dan moeten we de vraag stellen, wie definieert het? Do I define quality Doe of ik life? dat? Does the medical staff in Aleh Doet define the de quality of medische- life of the children? Bepaalt de medische staf in Aleh de kwaliteit van leven van de kinderen? Do the parents, who are the legal guardians, define what the quality of life for the children is? Doen de ouders het of de voogden die aangesteld zijn? I don't have a definition for you, Ik heb geen definitie voor u. but I can say one thing. Maar ik kan één ding zeggen. Every society, every culture, and I think personally, where there is pain and suffering, and someone suffers from constant pain, then we know that quality of life is diminished. Maar welke cultuur ook, welke maatschappij, één ding weten we in elk geval, als er voortdurend pijn is, dan weten we dat de kwaliteit van leven minder wordt. So I need you to remember that. Ik wil graag dat u For dat later. onthoudt. But you can understand that not having a definition will complicate our decision making. Maar het feit dat we dus geen echte definitie hebben, zal onze besluitvorming moeilijker maken. So let's talk about rights. Laten we over rechten hebben. Also, it seems very simple. What rights are we protecting? Dat lijkt ook heel erg makkelijk. Welke rechten moeten beschermd worden? I think everyone will agree that everyone has a right to life. Ik denk dat we erover eens zijn dat iedereen recht heeft om te leven. But there is a question. Maar er is een vraag bij. Can we say in some situations that when there's a lot of pain and suffering, that the right to not live in pain and suffering takes precedence over the right to life? Als iemand dus erg veel pijn heeft, neemt dan het recht om geen pijn te hebben de voorrang boven het recht om te leven, langer te leven. I'm not giving the answer here, I'm just asking a question. Ik stel de vraag alleen maar, ik geef het antwoord nog niet. And who decides En wie beslist daarover? whether or not one right will take over another? Waarom het ene recht belangrijker zal geacht worden dan het andere? Again, the medical personnel, Opnieuw, het The medische parents. personeel, de ouders. who decides? Wie beslist? We have to have a framework or a guideline We moeten een framework, een kader hebben, juist als dat woord zocht ik, een kader hebben om dit te beslissen. to answer the questions I just asked. Om die vragen te beantwoorden die ik net gesteld heb. All of these questions Al deze will vragen bring up our moral, medical, and ethical dilemmas. brengen
morele en ethische dilemma's naar voren. Because when we don't have a framework, then how do we answer the questions? Want als we geen framework hebben, dan kunnen we de vragen ook niet beantwoorden. So I would like to bring to you today a basic halachic view, a framework or Jewish medical ethic that we work with. Ik wil graag aan u voorstellen vandaag een bazaal halachisch, dus op grond van de Joodse wet, een framework dat we hebben om deze vragen te beantwoorden. And I'd like to show the difference between what we do and what the modern Western world uses as their En ik medical wil ethic. dus het verschil laten zien tussen wat wij doen en wat de moderne westerse wereld op dit terrein doet. I think everyone will agree with me that in the modern Western world there is a basic principle that everyone goes by. Ik denk dat u het met me eens bent dat er één bazaal principe is in de moderne westerse wereld. It's the principle of autonomy. Dat is het principe van autonomie, zelfbeschikking. Everyone's responsible for themselves. Ieder is verantwoordelijk voor zichzelf. I can do with my life as I wish, Ik kan doen met mijn leven wat ik wil, as long as I'm not hurting anybody else. That's the basic. zolang not als the ik basic? niemand anders schade doe. Dat is het basisprincipe eigenlijk in de westerse wereld. In the Western world. Okay, so we have end-of-life directives. We have Dus we hebben richtlijnen voor beëindiging van het leven. we have end-of-life wills. We hebben dus testamenten over de wilsbeschikkingen over het leven. And in the Western world, we are told that we need to uphold what this autonomous person has said about his life and how he wants to En in live. de westerse wereld wordt ons gezegd dat we hoog moeten houden datgene wat mensen zelf ten aanzien van het einde van hun leven hebben gezegd. Okay, Vastgelegd. so we have one principle, autonomy. Dus één principe, zelfbeschikking. But what happens when the person isn't autonomous? Maar wat gebeurt er als de persoon niet tot autonomie in staat is, zelfbeschikking? So we have two scenarios. Dan zijn er dus twee scenario's. One is he was autonomous, Eén was dat hij in het verleden but, autonomie had. but because of some accident, disease, illness, he is now not autonomous. Maar ten gevolge van een ziekte of een ongeluk kan hij nu niet meer zelf beschikken. So the Western world has another principle, Dus dan heeft de westerse wereld een ander principe. and it's called the principle of substituted judgment. Dat is het principe van plaatsvervangende beoordeling, oordeel. Very simple principle. Heel simpel. It basically means I knew that person. He was my father, my brother, my sister, my uncle, my best friend. Ik kende die persoon, hij was mijn vader, mijn beste vriend, mijn broer, mijn zus. And I know how he wanted to live his life. Ik wist hoe hij zijn leven wenste te leven. So I know that when he's in this situation, this is the decision that he would have made. Ik weet dus, als hij in deze situatie is, dat dit de beslissing zou zijn die hij zou nemen. My father always says to me, he's a doctor, if I ever lose my mind or get dementia, just do me a favor, Ricky, and shoot me. And I won't shoot him, but I'm just saying that I know that this is the way he wants to live his life. Als mijn vader dus zou gezegd hebben, nou als het zover is, Ricky, schiet me dan dood, dan zou ik hem dood moeten schieten, want dat was de wens van mijn vader. So we can say, okay, we can make a decision based on what we know he would have wanted. We konden dus een beslissing maken op basis van wat wij weten dat hij wilde. Okay, so let's put that aside. Dat zetten we even terzijde. What about somebody who's not autonomous and has never ever been autonomous? Wat betreft iemand die geen zelfbeschikking heeft en ook nooit de mogelijkheid voor zelfbeschikking heeft gehad. Like our children. Zoals onze kinderen. They've never told us what they want. Ze hebben ons nooit verteld wat ze wilden. They've never said to us, this is good for me, or this is bad for me. Ze hebben nooit tegen ons gezegd, dit is goed of dit is slecht voor mij. They've never said they want to live or they don't want to live. Ze hebben nooit gezegd dat ze wel of niet wilden leven. So how do we make a decision with them? Dus hoe maak je dan een beslissing die hen betreft? Again, the Western world has a principle. Ook hier heeft de westerse wereld een principe. And the principle is the best interest of that child. En het principe is het beste belang van dat kind. What does that mean? En wat betekent dat? So it's taken to be a balance between benefits and burdens. Dus dat moet een soort van balans zijn tussen voordelen en lasten. What would benefit this child? Wat zou het kind goed doen And what would burden this en child? wat zou hem erg bezwaren?
And if the balance is to the benefit side, then that's the choice we'll make. Als dus de balans doorslaat naar de kant van waar het goed is, dan moeten we die keuze maken. And if it's to the burden side, we'll make a different decision. En als het dus naar de kant van de lasten is, dan moeten we zo'n beslissing nemen. Who makes that decision? Wie maakt die beslissing? Who decides? Wie What are the besluit? benefits and the burdens? Wie maakt de beslissing over de voordelen en de lasten? I promise you that every single one of us is biased. Ik verzeker u dat iedereen van ons een vooroordelen heeft. The medical staff The who are med- looking after this child, De medische staf die dit kind verzorgt, they want the best interest of the child, it's obvious. het is duidelijk dat zij het beste voor het kind willen. But they may be biased by experience. Maar ze zullen misschien bevooroordeeld zijn door ervaring. They've seen 50 cases where such and such has happened, so they know better. Ze hebben dus 50 gevallen gezien waar dat en dat gebeurde, dus dat is het beste. But the other medical staff have seen 50 cases to the other extreme and they know Maar better. de rest van de medische staf heeft 50 andere gevallen gezien en zeggen dat is het beste. What about the parents? En wat betreft de ouders, Can we say that the parents don't have the best interest of the child at their kunnen we heart? zeggen dat de ouders niet het beste voor hebben met het kind? Of course they do. Natuurlijk doen ze dat. But maybe they also have the best interest of their family at their heart. Maar misschien hebben zij ook het beste voor met hun familie, dat ze dat in hun hart hebben. Which is fine, but Dat is it prima, doesn't always put the child in the center. maar dat zet niet altijd het kind in het middelpunt. So we have a problem. Een probleem dus. Everything's a matter of perspective. Het is allemaal een zaak van perspectief. You know, just because you're right doesn't mean I'm wrong. You haven't seen life from my side, and both of them are right. Precies omdat jij gelijk hebt, betekent dat niet dat ik het verkeerd heb. Je hebt het leven niet gezien zoals ik het gezien heb, stond er. So we have to have a different idea of what we're doing. We Dus have we to moeten have een ander idee hebben van wat we moeten doen. some medical ethic that gives us some sort of guidelines. We moeten dus een medische ethiek hebben die ons richtlijnen geeft. So I'd like to bring to you today the basic halachic law. Dus ik wil graag de basis halachische wet I aan just u want to voorleggen. sorry. Oké. I just want to explain how Jewish law works. Ik wil u graag uitleggen hoe de Joodse wet werkt. Jewish law has the written law, the Bible, De Joodse wet heeft dus de geschreven wet, de geschreven Torah, de Bijbel. but it also has the oral law. Maar er is ook de mondelinge Torah. And the oral law expands on the written law En de mondelinge Torah die legt uit, die wijdt uit op basis van de schriftelijke Torah. translates it, Vertaalt die and comments on it. en geeft er commentaar op. And we need both in order to get our Jewish law. We don't just rely on one or the En we other. hebben dus allebei nodig om beslissingen te nemen op basis van de Joodse wet. En met Joodse wet is natuurlijk, dat is duidelijk de religieuze wet dan bedoeld, de halachische wet. So how does Jewish law differ from the Western world? En waarin verschilt dan de Joodse wet van de westerse wereld? I think we can say in one word. Ik denk dat ik dat met één woord kan I zeggen. think we bring God into the equation. Wij brengen God ter sprake. We have to ask ourselves about the sanctity of life. We hebben ons vragen te stellen over de heiligheid van het leven. And in Judaism, it's a God-given right that can be given and taken by God alone. En in de Joodse traditie is dat een zaak die God alleen kan geven en nemen. So when we're talking about autonomy, Als we het dus hebben over zelfbeschikking, it differs from autonomy by the fact that autonomy is my life, my right, I will do what I want. dat verschilt dus van autonomie, mijn recht, mijn leven, ik doe wat ik wil. But Jewish law will say, no, there is sanctity to life. Maar de Joodse wet zegt nee, er is sprake van heiligheid van leven. And God plays a role here. En God speelt daar een rol in. So does that mean that the right to life has to be protected at all cost? Betekent dat dus dat de rechten om te leven tegen elke prijs beschermd moeten worden? So I'm going to bring in a few opinions, and everyone knows 2 Jews in the room, there'll always be 5 opinions, but there are opinions. Ik wil graag een paar opinies naar voren brengen.
So I'll bring in the minority opinion to begin with, which was given by Naimadiz the Ranban. He was a Spanish Ik wil commentator. graag beginnen met de minderheid, een mening van de Ramban, een belangrijke rabbi uit de geschiedenis. And he brings in the verse, for I am God your healer, from Leviticus. Ik ben God, jullie genezer, Leviticus 26 vers 11. And he learns from this that there is a divine scheme for reward and punishment. Dat betekent dus dat er een goddelijk schema is voor beloning en straf. And if you behave correctly, you will be well. En als je juist gedraagt, gaat het je goed. And if you sin and transgress, you'll be punished with illness. En als je zondigt en overtreedt, dan word je gestraft met ziekte. And then any intervention in that divine scheme is not allowed. En er is dus geen interventie toegestaan in dat goddelijke schema van straf en beloning. It's a minority opinion. It's not the way the Jewish law sees Dat is it, een minderheidsopvatting. Dat is niet de manier waarop de Joodse wet vandaag werkt. but it's an opinion. Maar het is een opinie. So let's go to Rashi, who was an 11th century Rashi, commentator, een belangrijke commentator uit de 11e eeuw. one of our greatest. Een van de grootste, misschien En wel de allergrootste. He commentated on the oral law and on the biblical law. Die heeft dus commentaren gegeven op beide, op de mondelinge wet en op de schriftelijke wet. And he brings a verse from Exodus. En hij brengt een vers uit Exodus naar voren. Cause him to be thoroughly healed. Maakt dat hij helemaal genezen wordt. And he learns from this En daar trekt hij de conclusie uit that not only are you supposed to heal and help when you can, dat je niet alleen maar verondersteld wordt te helpen waar je kunt, but it's actually a positive commandment. maar dat het juist een positief gebod is om dat te doen. So you must heal. You Je must moet- help when you can. Je moet genezen, je moet helpen. But then I said we also have the oral law. The oral law and the biblical law don't contradict, but sometimes they seem to. De mondelinge wet en de schriftelijke wet die hebben geen tegenspraak met elkaar, al lijkt dat wel eens wel zo. So in the Talmud, there's brought down a directive. In de Talmud staat een richtlijn. And the directive is sit and be passive. Zit en wees passief. And when does he say that? When there is a positive commandment Als er een positief gebod is, that you know can cause, in some cases, harm, die in sommige gevallen schade kan veroorzaken, then you are allowed to sit back and be passive. dan heb je dus de toestemming om terug te treden en passief te zijn. And I need to emphasize here, En dat wil ik graag onderstrepen. in no way in Jewish law are you allowed to do anything active in order to end somebody's life. En volgens de Joodse wetgeving mag je helemaal niets doen wat het sterven van het beëindigen van een mensenleven bespoedigt. That's clear, I think, for everybody. Dat is duidelijk. So how does this work? If we have Hoe one werkt directive dat? to here and one directive to there, how does it go together? How do we work Hoe it? werkt dat als je de ene richtlijn hebt en de andere? Hoe gaat dat samen? So they don't contradict. Ze spreken elkaar niet tegen. It seems to be the halachic view is this. Het lijkt erop dat de halachische visie de volgende is. When there is therapeutic hope, Als er dus therapeutische hoop you is. know you can help and you can cure, Je weet dat je iemand kan helpen en verzorgen, beter kan maken. but not just cure. You can alleviate pain. Niet alleen maar verzorgen, maar ook de pijn verminderen. Then you must do it. Dan moet je dat doen. But when the treatment is futile, Maar als de behandeling, hoe noem je dat, niet veel effect heeft. and you know that whatever you do, you're not going to be able to cure or alleviate pain, En als je dus weet dat datgene wat je doet niet het effect heeft, dat het iemand echt helpt en pijn vermindert, then you are allowed to sit back and be passive. dan heb je dus toestemming om passief te zijn en terug te treden. So that sounds simple. Dat klinkt simpel, But then you have to ask yourself, maar dan moet je jezelf de vraag stellen, what's therapeutic hope? wat is precies therapeutische hoop? How do we define it? Hoe definiëren we dat dan weer? So there are three directives. There are always three directives. Er werden 3 richtlijnen, altijd 3. Time counts, Tijd doet mee, telt. and I'll explain.
let's say you have a patient with diabetes. Dus stel dat je een patiënt met diabetes hebt. We can't cure diabetes. We kunnen dat niet genezen. It's a chronic disease that eventually the patient will die Het from is een complications. chronische ziekte waarvan uiteindelijk de patiënt sterven zal. But we can treat diabetes. Maar we kunnen diabetes behandelen. We can give that patient insulin. We kunnen de patiënt insuline geven. And then that person can live a significant amount of time in a good quality of health. En die persoon kan dan een behoorlijke tijd leven met een behoorlijke kwaliteit van leven. So we'll treat. Dus dan gaan we behandelen. But let's say we have a baby born without a brain, an anencephalic baby. Maar stel voor dat er een baby geboren wordt zonder brein. We are capable today, medical science, to put that baby on a respiratory machine. We We can. hebben de mogelijkheid tegenwoordig om die baby aan een beademingsmachine te leggen. Just because we can, should we? Moeten we dat dan ook doen omdat we het kunnen? Will that add significant amount of time and significant life to that baby? Zal dat een belangrijke periode van tijd en een belangrijke periode ook kwaliteit van leven toevoegen aan de baby? So time counts. Dus dan telt de tijd. Palliative care counts. De palliatieve zorg telt. That same anencephalic baby, Diezelfde baby zonder hersens, we may not put on a respiratory machine, die leggen we niet aan een beademingsmachine. but we have to give food and water. Maar we moeten voedsel en water geven. You're not allowed to starve a baby or to dehydrate a baby. Je moet een baby niet laten omkomen van de honger of uitdrogen. So that's palliative care, and that's what we'll do. Dat is palliatieve zorg en dat doen we. And pain counts. En pijn doet natuurlijk ook mee. And what does that mean? Wat betekent dat? It means that if we know that the patient is terminally ill, Als we dus weten dat de patiënt terminaal ziek is, and any more treatment that we give will not cure, but will cause more pain and more suffering, en we weten dat iedere behandeling die we geven geen oplossing geeft, maar alleen maar meer pijn en meer lijden veroorzaakt, then maybe it's not something we should do. dan is dat misschien iets wat we niet zouden moeten doen. Israel is a Jewish democratic state, Israël is een Joodse democratische staat. and it passed a law in 2005. En in 2005 werd er een wet aangenomen. And basically the law brought in all the things I just said. En die wet heeft in feite op tafel gelegd alles wat ik nu gezegd heb. One thing that it did bring in also is once you do start treatments, once you put somebody on a respiratory machine, you are then not allowed to disconnect that treatment. Dus op het moment dat je iemand met een behandeling begonnen bent en als je iemand aan een beademingsmachine hebt gelegd, dan heb je niet het recht om daarmee te stoppen. And here's where we differ from the rest of the world, because in America, En dat is het you punt can. waarin we dus van verschil menen met de westerse wereld, want in Amerika bijvoorbeeld kan dat wel. In Europe, you can. In Europa kan dat. In Israel, you can't. In Israël kan dat niet. So from all of this, I would say Dus conclusie uit dit alles, ik zou zeggen, that in Jewish code of law, quality of life counts. ik zou dus willen zeggen dat in de Joodse wet, de Joodse Torah-wet, kwaliteit van leven telt. But we have to be careful. Maar we moeten voorzichtig zijn. So let's go back to our children. Dus we gaan terug naar onze kinderen. I'm going to throw out some medical ethical dilemmas and see if you can solve them for me. Ik wil graag een paar ethische dilemma's u voorleggen en kijken of u ze voor mij kunt oplossen. Do you remember Ran? Ran was born at 26 weeks. He's severely mentally Ran, die impaired. 26 weken geboren werd, hersenverlamming. And remember, Ran can live a normal lifespan. En hij kan dus een normale tijd van leven hebben. And also remember that he doesn't have parents. En herinner je ook dat hij geen ouders heeft. So Ran came to us when he was 6 years old. Hij kwam bij ons toen hij 6 jaar oud was. And when he was about 10, Toen hij 10 was ongeveer, we noticed that his spine was getting very curved. He had scoliosis. merkten we dat zijn ruggengraat heel krom ging. Hij had, hoe heet het ook weer, scoliosis. So we took him to our orthopedist, Dus we brachten hem bij een orthopeed, who knows our children well. die onze kinderen goed kent. And he claimed that we had to do an orthopedic operation En die stelde dus voor dat we een orthopedische operatie moesten toepassen. to put a rod into his spine to keep him straight. Om een pen in zijn
ruggengraat te doen en die recht te krijgen. And if we wouldn't do this operation, En als we die operatie niet zouden toepassen, within 10 years, the scoliosis would be so bad that it would crush his lungs and he wouldn't be able to breathe. en binnen 10 jaar zou hij dan zo krom groeien dat hij niet meer zou kunnen ademen, omdat zijn longen helemaal in de verdrukking kwamen. So it seems quite a simple answer, except what I didn't tell you is that there's a 40% morbidity rate for this operation. Dus een 40% sterftemogelijkheid bij deze operatie. Now remember, he can live a normal lifespan. Maar herinner, je kunt dus op een normale manier leven. So I'm asking you, would you or would you not do the operation? Ik vraag u, zou u wel of niet die operatie toepassen? What would you do? Wat zou u doen? Zijn er dokters in de zaal? Oh, come on, help me here. Even helpen, even helpen. We also have our financial issues in the Western world, so we also take into consideration what does it cost. Dus de opmerking And if it's is... not cost effective, would you not do it? Well, I guess not. Okay. Jij zou het dus niet doen. Jij zegt, in de westerse wereld, in onze maatschappij, wordt ook het financiële aspect naar voren gebracht. En dan Anyone is else? het niet de moeite waard, zei je. Ja? broer en hij heeft dus ook dezelfde She has a brother with the same. operatie And he had the same operation. And? Mijn ouders stonden dus ook voor die hele moeilijke Her keuze. parents had to make this very difficult choice. Very difficult decision. En uiteindelijk hebben ze dus besloten om die operatie toch door te And decided to do that operation. And? hij is goed uitgekomen. And it went very well. We hebben het allemaal gehoord. Zij heeft dus een broer die dezelfde operatie zou moeten ondergaan. Ouders stonden voor de moeilijke keuze om wel of niet te laten doorgaan. De operatie is gedaan en het is goed gegaan. Gelukkig. Just remember, we don't have parents here, and that makes our decision a lot Maar harder. herinner je, hier zijn dus geen ouders in het spel, dus dat maakt het nog moeilijker. Because the responsibility is ours. Want wij hebben de verantwoordelijkheid. We had no one to go against here, there's no one to help us here. We hebben niemand die ons hierbij kan helpen. So what did we do? Dus wat zou je doen? So I'll go back to the directives, and then I'll tell you what we did. Ik ga terug naar de richtlijnen en dan zal ik vertellen wat we zouden doen. Can you say that doing this operation is a futile operation? Kun je zeggen dat deze operatie een operatie is die waarschijnlijk niet zal opleveren? This is a child who can live a normal lifespan. Is het een kind dat nog een behoorlijke periode te leven kan hebben? And if we don't do the operation, we are sentencing him to 10 years, En als we dus niet Maybe. opereren, dan veroordelen wij hem tot 10 jaar. where in those years the quality of his life is going to deteriorate. En in die periode van 10 jaar wordt de kwaliteit van leven steeds minder. And eventually, he won't be able to breathe and he will suffer. En uiteindelijk zal hij niet meer in staat zijn om te ademen en zal hij dus lijden. I said there's a 40% chance of morbidity. I could have written a 60% chance of success. Dus is dus 40% on sterftekans, purpose. maar ik had ook kunnen zeggen 60% kans op succes. So we can call it therapeutic hope. Dus we zouden dat een therapeutische hoop kunnen noemen. So we thought there was therapeutic hope and we did the operation. Dus we besloten dat hier sprake was van therapeutische hoop en we hebben die operatie laten gebeuren. I will tell you that Ran almost died in that operation. En ik moet u zeggen dat Ran Almost. bijna overleed tijdens de operatie, bijna. He went into neurogenic shock and we were all very, very upset. Hij kreeg Shock. Een He went into geen shock. Oké. Hij kreeg een shock. But he recovered. Maar hij kwam er bovenop. And I'd like to show you Ran today. En ik wil laten zien hoe die nu is. Where is he? That's Ran. Ran loves his therapist. Ran houdt van zijn therapeuten. He likes feel and touch. Hij houdt ervan om aan te raken en te voelen. And remember the marathon? En, Ran ran in the en marathon. die marathon die we straks hebben gezien in de bergen van Jeruzalem, hij deed mee. So we were lucky. Dus we waren erg gelukkig. But I still think we would have made the same decision regardless. Maar ik denk dat we onafhankelijk daarvan toch dezelfde beslissing genomen zouden hebben. Do you remember Shimon?
Herinneren jullie je Simon? Shimon is our child who was born with a genetic syndrome. Die dus met een genetisch syndroom werd geboren. And his genetic syndrome, we said, was progressive. En dat was een progressief syndroom. And we know that he will die of respiratory failure. En we wisten dus dat hij aan ademhalingsmoeilijkheden zou sterven. Shimon came to us together with his sister when he was 10. Simon kwam bij ons, gelijk met zijn zusje, toen hij 10 was. He was very, very, very thin when he came to us. Hij was heel erg mager toen hij bij ons kwam. The parents hadn't managed to feed them properly. They'd lived at home until then. De ouders die waren niet in staat geweest om hem echt goed te kunnen voeden. Because their swallowing had become so bad. Omdat hij moeilijk kon slikken. Some of the food was going down to the stomach, and some of the food was going into the lungs. Een deel van het voedsel kwam in zijn maag, een ander deel kwam in de longen. And when it goes into the lungs, it will cause aspiration. Als het dus in de longen komt, dan veroorzaakt het moeilijkheden, It ademhalingsmoeilijkheden. feels like choking. It's a horrible feeling. Het voelt alsof je stikt, dat is een vreselijk gevoel. And you can die from it. En je kunt ervan sterven. So we, the medical personnel, have a solution. Wij, het medische personeel, hebben een oplossing. We can put in a tube into the stomach, We kunnen een buisje dus in de maag aanbrengen. a gastrotube, to give him quality of life, Om to hem be able kwaliteit to van feed leven him. te geven, een buisje in de maag. Seems simple, doesn't seem like an ethical question at all. Dat lijkt heel eenvoudig, dat lijkt helemaal niet echt een ethische kwestie te zijn. But the parents are the legal guardians. And the parents said no. De ouders zijn natuurlijk degene die verantwoordelijk zijn en die zeiden nee. The parents said, they have a genetic disease. Leave them alone. They're going to die of their genetic disease. This is what they have. Let it be. De ouders die zeiden dus ze lijden aan een genetische ziekte. Dat weten we, laten ze daaraan lijden totdat ze sterven. So why bring those children to your place? Let them keep the children that live. Ja. Want them to die. De vraag was dus, waarom hebben ze de kinderen bij jullie gebracht? Oké, There is a question. dat is een kwestie. But they brought them to us. So Ze what hebben do ze we in elk do? geval gebracht, dus wat moesten wij doen? So what do you do? What would you do? Wat zou je doen? Zouden jullie doen? I neglected the parents. It's a simple, it's a gastrotube. It's really simple. You can have liquid food and they can have quality of life. Zeg het nou, zeg het ook eens even in het Nederlands voor je landgenoten. Hè? Je kunt heel simpel een buisje in de Ja. neus volgen. Je gaat direct in de maag, blijft Ja. in de maag zitten. Ja. En het kind wordt al via de neus gevoerd. Ja, en je zei dus, ik zou de ouders negeren. Ja. I've been in Aleh for 15 years. Ik ben 15 jaar nu in Aleh. We have conflicts with our parents. En we hebben moeilijkheden met ouders. I can say, thank God, we have never ever had to bring our conflicts to a court of law. En gelukkig kan ik zeggen dat we nooit de noodzaak gehad hebben om met die conflicten met ouders naar het gerechtshof te gaan. We've always managed with communication and explanation We zijn er altijd in geslaagd met gesprek, met communicatie, to make a decision together. om samen een beslissing te nemen. So what did we do? Wat hebben we dus gedaan? We have a Jewish medical ethic. We have guidelines. We hebben Joodse medische ethiek, we hebben richtlijnen. These parents are religious Jews. They come from a Hasidic sect. Deze ouders, dat zijn religieuze Joden, ze horen bij een Chassidische groepering. So we sat with them and with the rabbi. Dus we hebben met ze gezeten en met de rabbi erbij. And we brought in our Jewish medical ethic, En we hebben onze Joodse medische ethiek ingebracht in het gesprek. which basically says that when there is therapeutic hope, which means you're alleviating pain, you're not curing Canavan. We can't cure Canavan. Je kunt dus die ziekte niet bestrijden, niet, hoe heet dat? Genezen. Maar je kunt wel de kwaliteit van leven verbeteren. Op grond van... Where you can increase quality of life, that's what you should do. Als je dus de kwaliteit van leven kunt verbeteren, dat is dan wat we zouden moeten doen. So we convinced the parents and we put in the gastrotube. Dus we hebben de ouders overtuigd. En I'm we glad hebben, you're happy. en we hebben dat buisje ingebracht. That same child, 10 years later, 10 jaar years. later, datzelfde kind lived a good quality of life. leeft met een goede kwaliteit van leven. But Canavan is a degenerative disease. Canavan is een generatief en is een... And we saw that he was suffering. we weten...
progressieve ziekte, slopende ziekte. En we weten dat hij het nu goed heeft. He was suffering, he couldn't breathe. The mucus was stopping him from breathing. Hij kon niet ademen op het moment. There is also a simple medical procedure that can be done. Daar kon ook een hele simpele medische procedure worden toegepast. To put in a tube, to be able to suction out the stuff that's getting caught there. Om een buisje in te brengen en de stof wat daar tegenhield uit te halen. Thijslijm, goed zo. And again, to us, this did not seem an ethical issue. En dat lijkt ook niet echt een ethisch punt te zijn. But we're not the legal guardians. Maar wij zijn niet de wettelijke vertegenwoordigers. And the parents once again said, leave them alone, they're deteriorating, we can see, this is their de lifespan. ouders zeiden opnieuw, laat ze, want dit is hun wijze van leven. So what did we do? Wat moesten we doen? Well, go on, you know what we did. We took the rabbi. Dus de rabbi in de armen genomen. We again sat with the parents. We again had the communication. We hadden dus opnieuw een gesprek met de ouders. We again showed our Jewish medical ethic. We again brought in what it is we do and why we do it. We hebben dus opnieuw de Joodse medische ethiek in het gesprek ingebracht. Wat we doen en waarom we doen. And so it became a very simple decision and we put in the tracheostomy tube. En dat was dus een hele makkelijke beslissing. Wij hebben dat buisje ingebracht. I just want to advocate for the parents here a bit because there seems to be quite a bit of nobody wants bad for their children and I think you need to understand that. Niemand wil natuurlijk iets slechts voor de kinderen. I don't think anyone should be in that position with that decision to make. Ik denk dat niemand graag in die positie wil zijn om zo'n beslissing te moeten nemen. It's a very hard place to be. So we don't judge, but we guide. Maar wij oordelen niemand. We try to guide. We try to say what we feel would be the best. And together we try to make a decision. Proberen ze dus bij de hand te nemen en te leiden, te zeggen wat de beste beslissing is. But then we get to the third issue. En dan gaan we naar het derde punt. And it wasn't Shimon, this was his sister. Het ging niet om Simon, maar om zijn zuster. She deteriorated a little quicker than he did. Zij werd spoediger slecht. And she got to the stage where even after the tracheostomy and after the gastro, her breathing was so labored, she was having a really hard time. Na die verschillende behandelingen was het echt heel moeilijk voor haar. And the next stage would be to put on a respiratory machine. En het volgende punt zou zijn dat ze dus aan de hartlong en de beademingsmachine zou moeten. So now you answer me. What do we do? Dus nu de vraag, wat moeten we doen? Anyone? Well, what's the answer? Well, we treat them equally, so we treat them equally. So I guess if you have gone so far, you need also to put on a respiratory machine. Okay. Anyone else? Dus hij zegt, je moet op dezelfde manier behandelen, namelijk ook aan de beademingsmachine. You say no. You say no. Anyone else? You say no also. You say no. Mm-hmm. Explain, just so I get the whole gist. You said no because? Okay. Let's go back to our directives. Laten we teruggaan naar de richtlijnen. And we said that sometimes there is an opinion, or we are allowed to sit back and be passive. Er is dus een opinie dat in bepaalde gevallen wij terug kunnen treden. And we put it together with a quality of life issue, and we said, okay, what can we do? En dat hebben we dus samengebracht met het punt van kwaliteit van leven. So we did not advocate for a respiratory machine. We hebben dus niet besloten tot een beademingsmachine. But here's a twist in the tail. Maar er is het venijn zit in de staart, om zo te zeggen. When the parents were then asked what they wanted to do. Toen we dus de ouders vroegen wat ze wilden doen. After they fought us on the two issues that we didn't think were ethical issues, they came to the third issue. Toen kwamen ze dus met een derde punt naar voren. And after seeing that both Shimon and his sister had such a good quality of life in Aleh, they couldn't let go. Dus toen ze zagen dat die anderen zulke goede kwaliteit van leven nog hadden in Aleh, konden ze niet nee zeggen. And they put his sister on a respiratory machine. En ze hebben dus zijn zuster ook toegestaan dat hij aan de beademingsmachine kwam.
His sister had to leave Aleh because we're not allowed to have children on respiratory machines. We don't have a doctor. Wij hebben geen dokter, wij kunnen dat dus niet doen. And the parents will tell you, and I know because I've seen her myself, her quality of life has definitely deteriorated. Maar het is zo dat haar kwaliteit van leven echt veel minder wordt. She's in a hospital bed and she stares up at the ceiling most of the day. Zij ligt in een ziekenhuis en ze doet eigenlijk niks anders dan de hele dag naar het plafond staren. I don't know what's going to happen when Shimon gets to that stage, and I don't know what the decision's going to be. Ik zou niet weten wat er gebeurt als Simon ook in die situatie terechtkomt en wat een beslissing dan zal zijn. It's probably one of the hardest decisions a parent has to make. Nou, waarschijnlijk een van de moeilijkste beslissingen die ouders moeten maken. And emotionally, I don't know. I haven't got the answer for you. Ik heb geen antwoord daarvoor. What are the options? Because you have to feed them, you have to let them drink, so eventually they will suffocate. In your system, in your ethical system. Eventually, they will die of Canavan disease. That is true. They will get food, they will get suctions and everything they need, and oxygen until they eventually die. Ze krijgen dus voedsel en uiteraard en zuurstof zolang als het duurt totdat ze sterven. Again, it's an opinion, and the parents disagreed with us, and they went and did something else. And Het is I'm een not sitting opinie. here judging. I'm just telling you where we are. There is no black and white here. Er is I can't dus tell you geen we are sprake van- 100% correct, and I'm. Dus er is echt geen sprake van zwart en wit hier. We kunnen niet zeggen wij zijn voor 100%, hebben wij gelijk en de anderen niet. Do you want to say? You don't have to. We can go back to Shimon. This is just Shimon, Shimon. today. He loves music, Hij houdt van muziek. and he reacts, and he smiles, and he plays, and he has Hij- quality of life. Hij heeft echt kwaliteit van leven. Hij reageert zoals je ziet. Hij speelt mee. He needs to take some lessons. No, we'll go back again. Sorry. Remember Tuvia? Tuvia was our child who choked. Herinnert Tuvia, een van de kinderen die we gezien hebben. I'll go very quickly over Tuvia because it was basically the same issues that we had with Shimon. Het zijn dezelfde punten eigenlijk die we bij Simon ook gehad hebben. He too had a problem breathing. He too needed a tracheostomy. Hij had dus ook, hoe was het ook weer, een beademing Tube. nodig. Ja. But the parents refused. Maar de ouders weigerden. They had a very hard time, Ze hadden het erg moeilijk. and they just did not want to continue his life. En zij wilden dus niet zijn leven op die manier voortzetten. They claimed that his quality of life was so low that there was no way they were making it any longer. Zij zeiden dus dat zijn kwaliteit van leven zo slecht was dat er niet de moeite waard was om verder te gaan. But Tuvia ended up in hospital that one night Maar hij kwam op een nacht in het ziekenhuis terecht. because the nurses in Aleh couldn't treat him anymore. He was choking so much that we couldn't look after him Omdat anymore. de verpleegkundigen in Aleh hem niet meer konden verzorgen. Hij dreigde te stikken. And the doctors in the hospital called the parents in to see him. En de dokters in het ziekenhuis hebben de ouders opgeroepen om hem te komen zien. And when the parents saw what was happening in real time, En toen de ouders dus zagen wat daar gebeurde, they agreed to put in a tracheostomy. toen hebben ze dus met de behandelingen ingestemd. Now, I told you about the bar mitzvah. There was a 180-degree turn here with the parents. Ik heb gesproken over het bar mitzvah. De ouders waren echt 180 graden omgedraaid. We put in the tracheostomy when he was about 11. Toen hij 11 jaar was, hebben we die behandeling gegeven. He celebrated his bar mitzvah at the age of 13, like every Toen hij Jewish 13 boy. was, heeft hij zijn bar mitzvah gevierd, zoals ieder jongetje. The parents did the most amazing thing. En de ouders hebben iets geweldigs gedaan. They brought into Aleh the whole extended family. Ze hebben de hele uitgebreide familie in Aleh gebracht. The uncles, the aunts, the brothers, the sisters, the cousins, everybody came. Heel de familie. They came to show a day in the life of Tuvia and the quality of life that he has. Om de kwaliteit van leven en die dag in het leven van Tuvia te laten zien. And I think Aleh has to take credit for that. En ik denk dat Aleh daar dankbaar voor moet zijn. Our social worker who did an amazing job. Onze sociale werker die iets
prachtigs heeft gedaan. And the ability for them to be able to see that what we do with Tuvia gives him that quality of life. En om te zien dat datgene wat wij met Tuvia deden, die kwaliteit van leven aan die jongen gaf. And to be able to share that with the rest of the family, where some of them had never ever been to Aleh and never seen En om dat te Tuvia. delen met de rest van de familie, waarvan een groot deel nooit in Aleh geweest was en Tuvia nooit had gezien. Don't leave the video, that's fine. I think we'll... No, just forward. Okay. Tuvia has a very... He can move his tongue. He can just move his tongue and his mouth to choose what he wants to choose from. Hij kan zijn tong bewegen om te kiezen wat hij wil kiezen. So, I have to conclude. Conclusie. I don't have all the answers for everything. Ik I heb really echt don't. niet alle antwoorden overal op. We work with our children and we make decisions. We werken met onze kinderen, wij maken beslissingen, wij nemen beslissingen. And sometimes we make mistakes. En soms maken we ook fouten. And we need to learn from our mistakes. En van onze fouten moeten we leren. But I think we have to have 3 guidelines that guide us. Maar er zijn 3 lijnen die ons de weg wijzen. I think we'll all agree that there's an intrinsic value to life. Wij zijn het er allemaal over eens dat het leven intrinsieke waarde in zichzelf heeft. Life is sacred. Het leven is heilig. It's given by God and taken away by God. Het wordt gegeven door God en ook weggenomen door God. We've been given the ability to help and to heal when we can. Wij hebben dus de mogelijkheid ontvangen om te helpen waar we kunnen. But we also have the intellect to know when it's time, sometimes, to sit back and be passive. Maar we hebben ook het intellect, het verstand om te begrijpen wanneer het moment is om terug te treden. Quality of life is important. Kwaliteit van leven is belangrijk. But it is a very, very difficult term to define. Maar het is een heel moeilijk begrip om te definiëren. And we have to be very, very careful when we define it. We moeten heel erg voorzichtig zijn in het definiëren daarvan. What's quality of life for one is not for another, and it can be a very slippery slope. Wat voor de een kwaliteit van leven is, is het voor de ander niet. En het is een hele gladde, hellend vlak. Dat is het slippery slope. Een hellend vlak. Take Helen Keller, for instance, who was deaf, dumb and blind. Some people would have said she had no quality of life. Dus die doof en blind was, sommigen zouden zeggen, absoluut geen kwaliteit van leven. But look what she did with her life. She got a degree in university. She advocated for women's rights. She did an amazing job. Oh, you mean that girl Helen from Keller. India? Oh ja, natuurlijk. Dat meisje uit India. Waarvan iedereen zei, die heeft geen kwaliteit van leven. Maar ze heeft een doktersgraad behaald en ze komt overal op voor vrouwenrechten. So we need to be careful. Dus we moeten voorzichtig zijn. Quantity of life is not absolute. De hoeveelheid leven, ja, dat is niet de duur van het leven, is niet absoluut. There is a time sometimes when we have to say, let's sit back. Er is dus een moment dat we moeten zeggen, mogelijk, laten we terugtreden. So, I'd like to leave you with this. Ik wil graag dit nog bij u brengen. Think about how you would have solved these dilemmas, where you would have been. Our values are based on our Jewish medical ethics. Onze waarden zijn dus gebaseerd op Joodse ethische waarden. But we live in a Jewish democratic country. We leven in een Joodse democratische staat. And sometimes the Jewish and the democratic don't always come together. En soms is het een beetje een moeilijke verhouding tussen dat Joodse en dat democratische. But we have to have a balance Maar we between moeten the een two. balans hebben daartussen. And we can't give up on our ethic just because in the democratic world it will be one way. En we kunnen dus niet toegeven wat onze waarden betreft als het alleen maar zou gaan om democratische waarden. When I came to Aleh 15 years ago, I was a different person to who I am today. Toen ik 15 jaar geleden in Aleh kwam, was ik een andere mens dan nu. Aleh has changed me for the better, I think. Aleh heeft mij veranderd. Ik hoop beter gemaakt. To understand the quality of life we can give to these children, what they deserve from us, what we can do. Om de kwaliteit van leven van deze kinderen te kennen en te helpen, te verbeteren. Wat kunnen we voor ze doen? And I just hope that I've managed to portray to you the importance of the work that we do and how we do it. En ik hoop dat ik erin geslaagd ben om iets te laten zien van het belang van het werk dat we doen en hoe we dat doen. And thank you for listening. Dank u wel voor deze lezing. Thank you so much.
Israël nieuws via WhatsApp. Meld je nu aan via cvi.nl/WhatsApp.